Welkom bij Scheldermondig. Mijn naam is Hendrien van Walbeek en ik zit hier deze keer in de studio met... Karin Boerman. Welkom Karin. Welkom in deze studio. Welkom. Dank je voor de uitnodiging. Ja, nou, want jij hebt wel iets bijzonders te vieren. Daar gaan we het zo meteen over hebben. Ja, klopt. Wie is nou eigenlijk Karin? Wie is Karin? Ja, wie is Karin? Dat is best een verhaal. Ik ben geboren in IJsendijken. Inmiddels al 55 jaar geleden. Oei. Dus dat is best al heel even. Maar ik heb mijn kinderjaren in IJsendijken verbracht. School gedaan in IJsendijken in Oostburg en in Vlissingen. Daar heb ik een modeopleiding gedaan. Ja. Van daaruit ben ik met het diploma naar Tilburg verhuisd. Heb daar de kunstacademie gedaan. Oh. Dus ja, dat dus. Dus jij bent Zeeland wel uitgegaan? Ik ben wel Zeeland uitgegaan, ja. Maar je bent uiteindelijk natuurlijk ook weer teruggekomen? Ja, eventjes. Ja. Na Tilburg ben ik uiteindelijk weer terug in Vlissingen gaan wonen. En toen had ik nog geen werk. Toen ging ik solliciteren. Vertel. En ik was in eerste instantie van plan om nog een opleiding te gaan doen na de kunstacademie. Ik denk, ik doe nog een economische opleiding. Ja. Daar heb ik me ook voor ingeschreven in Vlissingen. Maar ik zocht een vakantiebaan. En die leuk. vakantiebaan is eigenlijk mijn werk geworden. Hé, wacht even. Ja. Vertel eens iets meer over die vakantiebaan dan. Want... Ja, die vakantiebaan was bij de Olo-lijn. Oh, dat was dat de is vroegere. lang geleden. Ja, dat is al even geleden. Dat was de vroegere veerdienst naar Engeland. Ja. Ik ga daar op sollicitatiegesprek voor het promotieteam eigenlijk uiteindelijk. Oh, leuk. Praat. De personeelsman kwam ook uit Zeeuws-Vlaanderen. Hey, en zijn opa en oma woonden in de straat bij mijn vader en moeder. Dus interessant. 1 en 1 is 2. Ja, daar gaat hij gemakkelijk. En er kwamen nieuwe schepen van de Olo-lijn. En dus die man die zegt van... Zou je niet leuk vinden om aan boord te werken? Dus ik had zoiets van, aan boord? Geen idee. Weten we niet. Weet ik niet. Nou, die zei, je mag gewoon eens een dagje meevaren... en dan kan je kijken of je dat leuk vindt. Nou, en zo is het gekomen. En uiteindelijk heb ik daar 4 jaar gewerkt. Jij zei vakantiebaan, maar dat is een echte baan geworden dus. Ja, inderdaad. Het is dus inderdaad een echte baan geworden. En, wat leuk. Dus de economische opleiding is er nooit mee gekomen. Nou ja, ach. Dus ik ben gewoon volop aan het werk geslagen. Maar de Ola-lijn, de meeste, niet iedereen kent die naam nog. Nee. Ik ken hem toevallig nog wel. Ja, en weet inderdaad ook dat ze tussen Vlissingen en Engeland heen en weer vaarden. Sheerness, sorry. Ja. Maar dat het uiteindelijk ook gestopt is. Want, klopt. Er was niet genoeg vraag meer natuurlijk. Nee. In het begin was het altijd heel druk. Er konden 1600 mensen mee op het schip. Dat is veel. En ik zat altijd op de dagvaart. Zeg maar, 's ochtends van Vlissingen naar Sheerness. Kom je s'avonds aan, vertrek je s'avonds laat, vertrek je weer terug. Dus het is in 24 uur. Ja. Doe je het rondje. Ja. En dat was de Olo Britannia. Mm-hmm. Daarentegen had je de Olo Hollandia. En die voeren tegen elkaar in, zeg maar. Ja. En ik heb daar aan de receptie gewerkt. En dat was bijzonder aangenaam. Ola-Line is natuurlijk een Duitse rederij. Ja. Ooit geweest. Mm-hmm. Dus het personeel was ook... de receptie was Nederlands. De mensen in de winkels en in de supermarkt... die waren allemaal Engels. En de managers, zeg maar, en de kapitein... dat waren allemaal Duitse mensen. Okay. Ja. Maar toen stopte de Ola-Line met de verbinding tussen Nederland en Engeland. Ja. En toen? Want dan zit je in één keer zonder werk. Want er vaart geen boot meer op zo'n moment. Nee, klopt. Toen ben ik eigenlijk mee verhuisd naar Duitsland. Ik had toen een Duitse vriend. Dus ik ben toen naar Duitsland verhuisd. Mm-hmm. En daar ben ik dan uiteindelijk ook weer op een schip terechtgekomen. En heb ik naar de Nederlandse Waddeneilanden gevaren. En ook naar de Duitse. Ik vind het wel heel avontuurlijk. Want je gaat van Zeeuws-Vlaanderen ga je natuurlijk... Tuurlijk gaan we dan de meeste dan studeren, laat ik het maar zo zeggen. Ja. Alleen, je hebt natuurlijk van je vakantiebaan heb je natuurlijk een echte baan gemaakt. Ja, en ik heb eigenlijk een artistieke opleiding gedaan. Ja. Maar uiteindelijk daar minimaal wat mee gedaan. Ik doe dat nu wel als hobby.
Ben in het toerisme terechtgekomen vanuit de OLA-line. En eigenlijk ook in Duitsland. En ook toen ik weer terug in Nederland gekomen ben, ben ik dat eigenlijk altijd blijven doen. Jij bent dus gewoon altijd in het toerisme gebleven? Eigenlijk wel, ja. Want jij bent teruggekomen vanuit Duitsland, uiteindelijk naar Nederland. Ja. Dan kom je hier weer terug in Zeeuws-Vlaanderen, naar je route, zeg maar. Ja. En dan moet je gaan solliciteren? Toen moest ik in eerste instantie een huis zoeken. Dus ik heb dan een tijdje bij mijn ouders in huizen gewoond. Ja. Ik heb toen een huis gevonden in Schoondijken. Ik had toen ook een zoontje van 2 jaar, dus die is ook mee verhuisd. Ja, en dan inderdaad solliciteren, maar ik was toch best wel een aantal jaren weg geweest. 5 jaar in Vlissingen gewoond, 4 jaar in Duitsland. Dus ja, komt wel uit de streek, maar je moet toch weer een beetje je weg vinden naar... Waar is alles, wat wil ik? Ik ben toen in een restaurant gaan werken. Dat deed ik dan de zaterdag en de zondag. Mm-hmm. Daar werkte ik dan in de bediening. En uiteindelijk had ik gezien dat er in Katzand een toeristshop was. Ja? Weer toerisme? Ja, weer toerisme. Ik ben daar eigenlijk gewoon binnengelopen om te vragen van... kunnen jullie mensen gebruiken? Nou, en dat konden ze gelukkig. Dus daar ben ik toen gestart voor 3 dagen in de week. Wat leuk. Ja. En de toeristshops, ook dat is iets wat we in Katzand inmiddels al niet meer Nee, bestaat inmiddels ook niet meer. Is onderdeel van de Roompot-groep. Okay. Zij verhuurden voornamelijk particuliere huisjes in Katzand en in Nieuwvliet. Ja. En vanuit de toeristshop ben ik uiteindelijk op vakantiepark Zeebad terechtgekomen in Breskens. Mm-hmm. Aan de receptie. Ja. En later ben ik doorgegroeid als managementassistente op vakantiepark Zeebad. En toen is ook door de Roompot het voormalige pannenschuur gekocht. Ja, ik hoor allemaal namen, wat inmiddels al vergane glorie is. Allemaal al verhalen glorie. Mooie verhalen van vroeger. Ja, inderdaad. Ja. Maar toen zat jij op de voormalige camping vakantiepark de Pannenschuur. Nu heb jij het bedrijf Zeeuwse Evenementen. Klopt. Ik ben uiteindelijk bij de Roompot nog wel doorgegroeid tot parkmanager. Heb dat een aantal jaren gedaan. Ik had toen een opgroeiend kind, wat best lastig was om in de zomer van 's ochtends vroeg tot 's avonds laat op pad te zijn. Ja, snap ik. En ik ben uiteindelijk gestopt bij de Roompot en heb toen parttime werkzaamheden gedaan bij een cateringbedrijf. En daarnaast deed ik werkzaamheden voor de gemeente Sluis. Oké. Even een andere wending. De horeca-toerisme wordt vaak altijd wel als één grote branche gezien. Het zit allemaal aan elkaar, min of meer aan elkaar vast. Hoe is Zeeuwse Evenementen dan ontstaan, jouw bedrijf? Vanuit dat er aanvraag was voor mensen van... Goh, kan je iets organiseren voor me? Kan je eens helpen met mijn verjaardag? Ook bij dat cateringbedrijf deed ik ook wel wat organisatiezaken. En zo is dat eigenlijk langzaam gegroeid. Ik ben toen in contact gekomen met de golfkarretjes. Ja. Die kennen we nu nog wel. Die kennen we nog steeds wel. En zo had ik op een gegeven moment een pakket van... ik werk bij een cateraar, ik doe wat werkzaamheden bij de gemeente... maar ik doe ook losse opdrachtjes. En in eerste instantie doe je dat gewoon... Ja, snap ik. Als vriendendienst. Ja. Maar op enig moment had ik zoiets van... misschien moet ik toch gewoon me inschrijven bij de Kamer van Koophandel. De knoop doorhakken en er ook echt compleet voor gaan natuurlijk. Ja. Nou op dat moment was het nog niet compleet. Ervoor gaan, toen deed ik nog en. Om het gemakkelijk te houden. Om het gemakkelijk te houden. En na 3 jaar heb ik uiteindelijk gezegd van... kijk, wil ik nu echt een bedrijf... of ga ik toch voor een baas blijven werken? Ja. Toen heb ik de baasjes aan de kant gezet... en ben ik dus eigenlijk eigen baas geworden. Maar die inschrijving bij de Kamer van Koophandel... dat is dit jaar, is 10 jaar geleden. Dat is 10 jaar geleden, ja. Dat is van het jaar 10 jaar geleden. Ja, dus die datum is al voorbij. Ja, die datum is al voorbij. Maar goed, jij zit dus nu... hoe je het ook wil zeggen... Je hebt de 10 jaar inderdaad volgemaakt. Ja. Je bent natuurlijk ooit begonnen met, wat je net zei, golfkarretjes. Hè? Ja, kennis gemaakt met de golfkarretjes. Ja. Inmiddels doe je veel meer dan dat, zeg maar. Je organiseert nog steeds evenementen voor bedrijven in de regio, zeg maar. Maar verhuurt ook enorm veel
funvoertuigen zoals we die golfkarretjes dan noemen. Maar er is naast die golfkarretjes nog wat bijgekomen. Ja, er is heel wat bijgekomen. Het is, in eerste instantie waren de golfkarretjes bedoeld om een leuke tour door de streek te maken. Maar daar was ook heel vaak vraag voor bijvoorbeeld een picknick of iets te eten erbij. Dus toen ben ik vanuit dat ik voor een cateraar werkte, ook eten en picknicken en zo erbij gaan doen. En uiteindelijk is het nu uitgegroeid dat ik eigenlijk een tak Zeeuwse evenementen heb, waar ik organisatie en catering doe. In de breedste zin van het woord, maar voornamelijk voor bedrijven. Ja. En heb ik het bedrijf Rent & Joy, dat beheer ik. Ja. En dat doe ik in samenwerking met... Dat is de verhuur van de funvoertuigen. En dat zijn dan inderdaad golfkarretjes, scooters, fietsen, elektrisch, niet elektrisch, mountainbikes. En van daaruit doen we ook dan allerlei arrangementen, dus voor groepen. Ja. Dat mensen dat er wat leuks mee kunnen gaan doen onderweg. Ja, leuk. Ja. Jij bent... je bent natuurlijk begonnen als op de receptie op de Ola-lijn van Vlissingen naar Sheerness natuurlijk. Dat is natuurlijk toch wel wat reislustig, want je reist 24 uur heen en weer. Ja. Zeg maar. Ik weet toevallig uit betrouwbare bron, zeg maar, dat jij natuurlijk ook heel graag reist. Ja, zeker. Zeker. Ja. Vertel. Ja, vertel. Wil je weten waar ik overal geweest ben? Of, we hebben hier geen landkaart. Hoe we dat doen? Nee hoor. We hebben hier natuurlijk geen landkaart met allemaal niet kleuren waar je al geweest bent. Af en toe zien we wat foto's voorbij komen. Dit is er dan één uit het Midden-Oosten. Libanon. In Libanon, waar jij geweest bent. Je werkt in je bedrijf, doe je catering natuurlijk, onder andere. En evenementen organiseren. Ja. Jij gaat op vakantie, maar volgens mij ben jij dan ook altijd nog met eten en dat soort dingen meer bezig. Dat klopt. Ik hou van mooie reizen maken en voornamelijk eigenlijk naar landen die niet zo gangbaar zijn. Libanon is zeker niet gangbaar om op vakantie te gaan. Zou het nu ook iedereen afraden. Het is nu niet zo heel veilig. Goed. Maar ik ben er 3 jaar geleden geweest. Ja. En het is mooi en mooi is een lastig om te zeggen. Het is heel interessant om dat te zien, hoe de mensen daar leven en wat daar gebeurt en niet gebeurt. Maar dat zijn heel veel landen in deze wereld. Inmiddels heb ik best wel al wat landen gezien. En ieder land heeft een andere cultuur en andere gewoontes. Maar ook ander eten. Ja, en dat was eigenlijk mijn vraag. Wat neem jij mee van die landen naar huis, naar hier, naar Zeeuws-Vlaanderen? Inspiratie. Heel veel inspiratie. Want eigenlijk altijd als wij op vakantie zijn, doen we ook wel een kookworkshop in dat land. Oké. En tijdens zo'n kookworkshop leer je heel veel over de kruiden, de cultuur, wat eet men wel, wat niet, welke groentes zijn er. Vaak is dat ook met een marktbezoek eerst. Dan ga je op de markt, ga je eerst allemaal spulletjes kopen. Ja. En daarmee ga je dan koken. Wat leuk. En dat is heel leuk. En het blijkt toch wel... ieder werelddeel heeft zo zijn specifieke manier van koken en zijn specerijen. Ja, maar doordat jij op vakantie die kookworkshop ook gaat doen... dat ook bewust regelt natuurlijk dat je dat gaat doen... zie je daar inderdaad ook wat andere landen... anders, en ik zeg niet beter, maar anders doen dan dat wij het doen. En klopt. Daar haal je denk ik de mooie dingen uit, de bijzondere dingen uit... waarvan je zegt, goh, daar kan ik iets mee. En zien we dat dan ook terug in jouw gerechten? Ja, soms? Ik heb in principe wel een barbecue-lijn die werelds is... en ook een buffetlijn die werelds is. Oh, wat leuk. Daar zitten wel gerechten in die ik... in die verschillende landen of al gemaakt heb of geproefd heb. En vaak pas je ze wel een beetje aan naar de cultuur hier. Ja. Want als je heel spicy gaat maken... dan blijkt toch in catering heel vaak dat mensen dat niet zo fijn vinden. Niet dus je moet wel soms de gerechten iets aanpassen. Ja, maar dan geef je natuurlijk ook al aan... de ene keuken, het ene land maakt het wat pittiger. Ja, wij noemen dat bijzonder pittig of erg spicy natuurlijk. Dat vinden wij als
in de klei getrokken Nederlanders, zeg maar zeggen, hier in Zeeuws-Vlaanderen. Misschien kunnen we dat niet zo makkelijk waarderen. Nou ja, en een ander houdt misschien van meer van zoetigheid en een ander meer van zuur. Ik bedoel, daar zitten verschillen in natuurlijk per werelddeel. Ja, klopt. En dat zal niet altijd gewaardeerd worden op het moment dat je hier in Nederland natuurlijk een catering voorschotelt. Dus om die reden moet je het ook wel een klein beetje aanpassen. Maar ik heb ook een Zeeuwse barbecue en een Zeeuws buffet. Een Zeeuwse barbecue en een Zeeuws buffet? Het is niet zo dat het alleen maar werelds is. Het is ook gewoon... Gewoon Zeeuws? Ja, gewoon Zeeuws. Want ook dat is heel lekker. En, dus eigenlijk kan iedereen gewoon bij jou aan eigenlijk wel. Smaaktechnisch dan aan de trekken komen natuurlijk. Nu besta je, want jij bestaat 10 jaar, je bestaat inmiddels 10 jaar. Ja. Je hebt ook een aantal van die recepten heb je natuurlijk verzameld. Van die gerechten heb je ook de recepten verzameld. Ja. Die natuurlijk straks in iets heel moois terecht gaan komen. Ja, klopt. Ja, daar gaan we niet te veel over zeggen. Nee, we zijn iets heel moois aan het maken. Nou, dan moeten ze straks maar eens bij jou met een maandje of 2 eens terugkomen en eens even vragen hoe dat dan zit. Ja. Buiten dat ze natuurlijk in een buffet of in de barbecue of wat dan ook terug kunnen komen. Nu is 10 jaar een best wel lange periode. En we hebben natuurlijk in de afgelopen periode natuurlijk ook wel wat ups en downs gehad. Ja. Om het zo even te noemen. Ja, dat klopt. Een bedrijf opstarten is sowieso wel met ups en downs. Ik ben vanuit het niets gestart. Ja. En dat vergt wel wat opbouwcapaciteit. Nou ja, dat gaat inderdaad niet vanzelf. Nee, dat gaat zeker niet vanzelf. En ik heb ook wel eens gedacht van... ga ik dit blijven doen? Ik stop ermee. Dit wordt hem niet. Ik denk dat iedere beginnende ondernemer dat wel heeft. Maar ik heb toch eigenlijk altijd wel doorgezet. En, mooi. Ja goed, we hebben natuurlijk ook nog een 2,5 jaar corona gehad. Nou, dat is wat ik eigenlijk bedoel. Het is niet alleen jezelf. Daarvoor stond ik eigenlijk echt met een hele agenda vol met heel veel mooie opdrachten. Ja. En die waren... In 3 dagen waren die allemaal weg. Dat is een omstandigheid die je niet kunt beïnvloeden op zo'n moment. Nee. En dat is natuurlijk, als jij natuurlijk, of je nu werkt bij een bedrijf of jezelf je bedrijf, maar je bent in één keer, moet je heel hard gaan schakelen. Ja. Ik heb toen nog eigenlijk vanaf dat de melding kwam dat alles zou dichtgaan en dat heel veel dingen niet meer zouden mogen, heb ik eigenlijk gelijk gezegd van... We gaan van heel veel mensen verzorgen, gaan we gewoon naar thuisbezorgen. Vind ik toch wel dat bijzonder, heb ik wel gedaan. Dan ben ik eigenlijk, binnen een week heb ik dat op poten gezet en ben ik daar ook mee aan de gang gegaan. Want het is een omstandigheid die je verder zelf niet kunt beïnvloeden. Nee, dus ik bedoel, of het nou inflatie is of goede economie of een slechte economie. Ik bedoel, dat maakt niet uit. Dat zijn dingen die je erbij moet pakken bij jezelf. Maar wat doet zoiets nou met jou als persoon? Wat doet dat met mij als persoon? Ik heb wel heel snel geschakeld, denk ik. Ja, en ik ben daar niet rijk van geworden, maar het is wel een manier geweest om verder te kunnen. Ja. Wat ik daar wel nog bij wil zeggen van... de catering en organisatie, dat was van 1 op de andere dag naar 0. Maar het vervoer, het funvervoer, is buiten. En dat mocht wel. Dus het ene is helemaal naar beneden gegaan en het andere is de balans gigantisch in de lift gegaan. Ja. Okay. En dat is, ergens mij geluk. Dus in die zin heb ik van de corona, buiten omdat veel mensen ziek waren en het lastig was en je veel dingen niet mocht, heb ik er wel het beste van kunnen maken. En eigenlijk qua bedrijf daar niet heel veel nadeel van gehad. Nee, maar er zijn natuurlijk een hele hoop mensen die daar anders over denken. Maar goed, we hebben het nu hier over jouw bedrijf en niet over elders, zeg maar. Nee, maar goed, daar moet je wel wat voor doen ook, hè? Ja, maar dat wou ik zo ook zeggen. Want het is iets wat je overkomt, waar je niks aan kunt veranderen. Nee. Waar je dus zelf de beslissing in hebt genomen. We gaan op een andere manier het proberen hoe we het wel kunnen doen. Ja. En dat vind ik wel heel bijzonder. Dat je in die 10 jaar natuurlijk met alle ups en downs om je heen, zowel van jezelf als van omstandigheden waar je niks mee te maken hebt, waar je geen invloed op uit kunt oefenen. Vind ik wel heel bijzonder dat je inderdaad nu kunt zeggen, joh, maar luister, we staan er 10 jaar later, staan we er nog. Ja. Vind
Vind ik wel heel bijzonder. Gelukkig wel. Ja, ik vind het helemaal leuk. En ik vind het ook heel erg leuk dat je die smaken van elders in de wereld, gerechten, kruiden, elementen in een keuken, dat je dat meeneemt in je gerechten, zeg maar. Ja. Niet alles natuurlijk, want dat kan ook niet. Nee. Maar dat je daardoor inderdaad zegt van dat je meer dan, ik wou zeggen niet standaard, maar niet een standaard buffet hebt, maar net even iets anders. Ja, inderdaad. En mensen moeten daar wel even aan gewend worden. Maar je merkt wel dat dat toch markt voor is. Dat mensen dat leuk vinden. En, het is dan wel zo, het Zeeuwse wordt heel makkelijk genomen natuurlijk. Maar ja, dat kent men. Ja. En Aziatisch wordt ook nog wel gemakkelijk genomen. Want dat is dan ook toch wel een beetje bekend. Maar ja, hoe langer je doet... En mensen die kennen je op een gegeven moment. En dan, maar ik vind het heel leuk dat je wat je in je vrije tijd doet. Ja, reizen is natuurlijk een stuk vrije tijdsbesteding. Dat je dat heel mooi combineert met datgene wat je in je vak, in je bedrijf ook eigenlijk doet. Dat vind ik heel bijzonder. Dankjewel. Ja, nou, graag gedaan. Karin, dankjewel dat je hier was. Dat je jouw verhaal in het kort wilde vertellen. Want ik vind het een mooi en bijzondere verhaal. Dankjewel voor naar de studio te komen. Graag gedaan. En ik wil de kijkers bedanken voor het kijken. Ik hoop dat jullie er ook zo van genoten hebben. En graag tot een volgende keer.